Dit is de laatste van de Oranje Nassau-mijnen. Junge Edins durch. Gute Idee. Prost. Ah, das tut gut. Is het nog geen Sieg? U weet niet vuring boterham? Was dit het geluk van Limburg? Kumpel, schenk de boterhammen smaken mich niet. Glück auf! Hij is weinig lid. Du bist je zonkje schreven. Morgen aantreten. Was han ich für sich? Kumpels, Glück auf. Kom eens, alsjeblieft.